Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator. En wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor goede. Of moet ik zeggen, de groe. De groe, ja. Zoals u wel is. Ja, en wat is jouw naam? Piet Brakman. Piet Brakman. Nou, Ja. hartelijk welkom. Ik zal het niet vragen naar je leeftijd, maar in welk jaar ben je geboren, Piet? 1930. Zo, dat kan ik snel rekenen. Nou, ja, dat zeker hè. Geweldig hè? Ja. Mooi dat je er bent joh. Ja. Passie voor goede, dus je bent daar geboren. Ja. Je hebt daar ook de lagere school gedaan zeker? Ja. En toen? En toen, Laks. na de lagere school ben ik naar Middelburg mijn opleiding gedaan voor brood- en banketbakker. Oh, Meerbakker Rotte in Middelburg. Ja. En hoe komt het dat je voor bakker gekozen hebt? Omdat mijn ouders hadden een bakkerij in Groede. Oh, dus. En hoeveel generaties al? Jouw grootvader, was die ook bakker? Nee, die was landbouwer. Oh, die was landbouwer. Die was landbouwer. Maar ja, niet iedere zoon die kon natuurlijk op de boerderij komen. Ja. En Ja. vandaar dat je waarschijnlijk Maar dan... ja, die waren mijn 4 broers. Dus ja, dan komt er maar... Ja, want Brakman is toch een behoorlijk veel voorkomende naam, hè? Ja, dat komt Ja, veel en Zeeuws-Vlaanderen voor. Hè? Ja. Ja. Goed, nou en op een gegeven moment heb je dus ook de zaak van je vader overgenomen. Ja, En wanneer was dat, Piet? dat was in 65. 1965. Ja. Maar daarvoor heb je altijd daar geholpen natuurlijk. Ja, ja. Ja. Ik ben van de lagere school met mijn ouders in de bakkerij begonnen. Ja, en welke straat was dat, die bakkerij? Op de markt in Groede. En welk nummer? 10. Nummer 10 in Goede was de bakkerij. Ja. En je bent toch getrouwd, begrijp ik hè? Ja. En hoe heb je je meisje leren kennen? Die was winkelmeisje bij ons. En zodoende Zijn jullie ben ik elkaar- daar aangekomen. Zo is ja. het eigenlijk gekomen hè? Ja. Goed, maar je hebt natuurlijk heel wat meegemaakt. En Ja. aan de hand van foto's gaan Ja. wij, die foto's geef Ja. jij commentaar. Ja. Dus ze komen in beeld straks. Ja. Zullen we de eerste foto gaan bekijken? Ja. nou, Gaan we doen. Kijk, wat is dit? Dat is de ingang van Groede. Als je van Oosburg komt, dan kom je Groede binnen. En dat was even kijken, maar in de jaren 60. Ja. Dan hebben we zoveel sneeuw gekregen in Groede. En dan Nou zal ik Kon je- zeggen welk jaar het is? 1963. 1963. Ja, dat klopt. 1963, Ja, want ik was toen 14. ja, En toen hebben we natuurlijk een Elfstedentocht gehad. En Ja. ik weet niet hoeveel sneeuwstormen ook. Hè? ja, ja. En dan 1963. kon we vanaf Oosburg Groede niet binnenkomen. Echt waar, joh? Ja. En heb je toen allemaal met het schub zo die sneeuw? Ja, dat later gedaan. En dat, Nee, is maar een, ze hadden toen nog geen bulldozers dan was en er zo. nog geen... Of ja, die waren er eigenlijk die wel, waren hè? er wel. Ja. Dus Nou, Ja. laat de volgende foto maar zien, want ik ben benieuwd. Wat is dit? dat is op de markt in Groene, Ja? de ring. En dat is dan weer in de zomer, hè? En dat is in de zomer, ja. Ja. En dan zie je daar de auto's al staan natuurlijk. Ja, Hadden Ja. jullie vroeger ook al een auto, Piet? ja, wij hadden de eerste auto in Groene. En dat Van is heel het dorp? Ja, en daar heb ik ook een foto. Ik weet niet of die... Oh, dat komt straks dat misschien komt wel. straks wel. Zo. Ja, dat Dus- was in de jaren 30 en mijn vader daar een auto gekocht. Nee, ik mag geen reclame maken, maar wat voor merk was het? Een Ford, Een Ford. ja. Ja, dat was toen Dat nog was wel een een Ford. bus. Ja, de Ford die had het idee, Ja. alle mensen moeten een Fordje kunnen Ja, rijden. Hè? ja. Geweldig, hè? Dus Ja, de volgende. ja, Oh, de molen. dat is de Molenstraat. En die molen. En die molen, die is toen in de oorlog, is die, zal maar zeggen, door granaten helemaal stuk En dat was in september 1944. 44. Ah ja. Ja, En die mensen die ervoor staan, is dat ook nog familie van jou? Of is nee, nee. dat is gewoon eigenlijk een Dat is gewoon aanzichtkaart. een goede- aanzichtkaart van Groede. Ja. Ja, Mooi. En zo Ja. kon je dan natuurlijk... En dit? dat is de openbare school in Groede. Daar heb ik, zal maar zeggen, mijn schooltijd doorgebracht. Hè. En wat is er nou met die school aan de hand? Met dat gebouw? Dat is verkocht en daar willen ze nou een brouwerij van maken. Oh, Door de daar ben ik in geweest, hè? Van de 3 koningen. Van Drie Koning, ja. Ja, daar heb Ja. ik een keer een Ja. reportage gemaakt. Ja. Met de camera. Ja. En dat wordt binnenkort geopend, denk ik, hè?
Ja, maar ze best ik geloof dat ze nog niet helemaal klaar zijn. Nee. Dat duurt nog wel dat even. duurt wel een aantal maanden. Ja, ik weet het, ja. Ja. Ja, de volgende. Dat is een overzicht vanaf de toren van Groene. Ah ja. Ja, een luchtfoto is daarvan En gemaakt. kun je ook zeggen van ongeveer wanneer dat die genomen is? Ik denk dat die in de jaren 50 gemaakt is. Oh ja. Ja. En dat zie jij natuurlijk wel. En Ja. heel veel mensen die zitten te kijken, die zullen, heeft Piet wel gelijk, weet je wel? Dan gaan Ja, we zo zitten ja, kijken. ja. Mooi. Ja. Dat is richting naar Braskus toe. Ja. Ja. Mooi. De volgende, alsjeblieft. Dat is ook de ring van Groene. Waar Ja. dat we daar net ook een foto van gezien hebben. Ja. Ja. Dat is het Marktplein. Welk jaar ongeveer, goed. denk je? Dat is van in de jaren 30. Oké. Ja. Dus eigenlijk zo'n beetje van op die bankjes heb Ja. jij nog gespeeld natuurlijk. Ja, Ja? daar hebben we nog op gespeeld en zo. En dit is een vogelvluchtfoto van de Dat is Molenstraat. ja, Staat erbij. ja. Dat is in de Molenstraat en zo ook vanaf de toren genomen. Ja. Ja. Dat is de Schuifselstraat. En die man die had hier van voren staat, dat is mijn opa. Oh, Ja. van jouw vaders kant. De vader ja. van jouw vader. Ja, die woonde net En tegenover. wat was die voornaam van die Brakman? Cornelis. Cornelis. Ja. En jouw vader met zijn voornaam? Pieter. Ook hetzelfde naam als ik. Oh ja. Ja. Dus Cornelis, Pieter en Piet. Ja. Nou ja, oké. Volgende. Oh, ben jij daar? Nee, nee. Dat is, dat werd elk jaar, zal ik maar zeggen, een wielerwedstrijd in Groene. Op een zomeravond. En dat is een van de foto's dat de wielers, zal ik maar zeggen, wielerrenners door Groene rijden. Hè. Maar dat zijn echt nog Ja. van die kasseien, hè? Dat ben ik, ja. Dat ben echt nog. En was dat een bekende renner of is dat... Nee, nee. Zeg, en die auto, wat voor auto is dat? Is dat een Citroën of niet? Nou, Kunnen we niet zien, hè? dat kun je niet zien van hier. Hè. Dat, Ja. nee. Maar mooi hoor, met die molen Ja. zo op de achtergrond. Ja, ja. Mooi dorp, hè? Groene, Ja. hè? En wat is dit? Dat is in de oorlog, de soldaten. Oh. Piet, hoe ging dat dan? Waren die allemaal ingekwartierd? Ja, En hoe werkte dat dan? Want die moesten allemaal eten, hè? Jij was Ja. bakker. ja. Hoe ging dat dan? Al die soldaten die waren ingekwartierd in Groene. En elke dorp of elke woning, zal ik maar zeggen, waar of de plaats was, weer die Duitsers ingekwartierd. Hè. Ja. En bakte jij dan het brood? Nee, onze bakkerij die is in beslag genomen. Oh. We hebben 2 jaar, zal ik maar zeggen, alleen maar 's nachts kunnen bakken. En overdag waren die Duitsers de En bakkende. er waren er nog meer bakkers dan in het dorp? Er waren 7 bakkers in Groene. En hoe is het daarmee gegaan dan? Want jullie bakkerij was dan Op de, 's'nachts voor jullie, Ja. overdag voor de Duitsers. En- En ja. die andere bakkerijen? De andere bakkerij op de markt in Groene, die was ook in beslag genomen en die werd als voorraad. Al dat brood dat die Duitsers bakkenden, dat werd daar opgeslagen. Voor de Duitsers? Voor de Duitsers. Oh ja. Ja. Oké. Maar dan waren toen waren de barakken, de werkmensen, dat waren ook Polen en allemaal. En die hebben toen de bunkerdorp gebouwd in Groene. Oh, wat nou een goede podium is? Ja, Ja. ja, Oh, dus je hebt die broden, Ja. die werden dan door de Duitsers gebakken voor de Duitsers? ja. En In die jullie werden bakkerij? opgeslagen. En die andere Ja. bakkerij, die zat ook op de markt. En dan werd dat brood, en die man die heeft dan bij ons samen gebakken. Zeg, en dat meel, kwam dat dan uit Goede zelf? Van die molen die we Ja, net van die gezien hebben? molens uit Groene. Die Oh, waren oké. 2, ja. Zo, interessant. Maar dan werken ze het ook met voedselbonnen? Ja, ja. In de oorlog wel, hè. Ja, Ja. tenminste, dat heb ik wel eens gehoord. Ja, dan, natuurlijk. Hè. dan kreeg je zo'n kaart, zal ik maar zeggen. En dan kon je daar, zal ik maar zeggen, met een kaart naar de bakker toe. En dan kon je zo brood kopen. Hè. Zo, ja. Dus Oké, de volgende foto. dat is ook in de Schuifselstraat. Maar En- dat is, ik zie in de mobilisatie 1914, 1918. Ja, Hè? ja.
Dat was toen, waren er al foto's, prentbriefkaarten Ja, van dan waren Goede. er al prentbriefkaarten van Groede. Ja, want ik heb wel eens gelezen dat eigenlijk Goede een van de mooiste dorpjes is van heel Nederland. Ja, ja. Heb jij wel eens Daar hebben we toen nog een prijs voor gekregen, hè? Oh, In Groede. en wat Ja. voor prijs was dat? Ja, Dat weet je niet maar precies. dat weet ik niet precies. Maar in ieder geval wel, Ja. in de ranking waren ze heel hoog. Ja, Ja. en toen, Ja, die is ook weer uit 1915, begrijp ik? dat is ook een oude foto van de markt. Ja, kun je misschien iets vertellen over die kerk aan de rechterkant? Dat is Nederlands Hervormde Kerk Ja, in Groede. Ja, en er worden nog steeds concerten gegeven, daar tenminste wordt een voor concert, corona. nee, maar er wordt geen kerk meer gehouden, hè? Geen kerk meer, Nee. hè? Nee, maar ze Alleen zijn maar wel een heel concert. actief met Ja, culturele ja. gebeuren, hè? Daar hebben ze echt, Ja, ik ben er heel vaak geweest, ja. ja. En er waren 3 kerken in Groede, hè? En welke waren dat dan? Hervormde Kerk en de Katholieke Kerk en de Lutherse Kerk. Oh, 3 kerken. 3 En kerken. hoeveel inwoners heeft Goede ongeveer? Nou, ik denk 1200. Ja, nou ongeveer 1000 Ja, à 1200, hè? zoiets. Ja, en Ja. kun je ook nog iets in van Goede, was de aparte gemeente vroeger? Ja, En een aparte dat burgemeester? was een aparte burgemeester en Groede was samen met Nieuwvliet, hè? Ja, Ja. Goede en Nieuwvliet één Dat was burgemeester. één burgemeester. En op een gegeven moment is dat naar Oostburg gegaan. Dan is dat naar Roosburg gegaan. En van Oostburg dan weer gemeente De Sluis. gemeente Sluis. Dus je hebt toch wel wat herindelingen Ja, meegemaakt. eigenlijk wel, hè? Dus eigenlijk ben jij ontzettend veel rijk aan burgemeesters Ja, geweest. ja. Hè, toch? Ja, ik heb er heel wat meegemaakt. Ja, heel wel meegemaakt. Hè? Ja. Ja. Oh, wie is dit? Dat ben ik zelf. Zo, hoe oud Ja. was je toen, denk je? Ik denk dat ik toen een jaar of 4 was. Ja. En dit weet je nog, dat die foto genomen is? Ja, dat was op de markt, En dan heb je toch iets voor de lekkers. winkel, aan de andere kant tegenover de winkel. Ja, en je hebt iets lekkers in je handen. En een eierkoek. Ja, Piet, hoeveel eierkoeken zou je van je leven gebakken hebben? nou dat was heel wat hoor. Heel wat, hè? Heel wat. Ja. En wat Ja. was je specialiteit? Ja, onze specialiteit was pattaarten, hè. Oh, heb je daar En een afdruk dat- van? Is Zo, dit plankje, ja. Daar zijn de Heft er maar pattaarten. even op zo. Zo, daar, ja. daar weer de pattaart mee En gemaakt. wat is nou eigenlijk een paptaart? Een pattaart, dat is een ronde koek. En die wordt gevuld met banketbakkers erom. Oké. Ja, en de eerste woensdag van oktober, dan is het pattaartjes kermis. Oh, Sint-Bavo-kermis noemen ze dat toen. Sint-Bavo, ja. Dat is een patroon. Dan waren er veel boerderijen in Groede, of in de omstreken, die waren van Franse eigenaars. En die mochten in de woensdag, de eerste woensdag van oktober, mocht de pacht betaald worden. En dan weer er allemaal paptaarten heten. Oh, vandaar dat de bijnaam van de Groedenaren Papvreters. papvreters is. Ja. Ja, nou snap ik het. Ja. En dan was de ringerijn. En dan was na ringerijn. In een van de cafés mochten ze dan al die ringerijders samenkomen. En dan weten ze paptaarten. Oké. En dan was er één, die wil je niet geloven, die had 14 paptaarten op. Echt waar, joh? Ja, Dat was echt een grote... dat was echt een struise man. Ja. Die had Dat was 14 een beetje een wedstrijd. Ja, zo, dat hè? was een wedstrijd, ja. Ja, ja. Ja. Goed, dan zie ik daar ook nog een mooie speculaas, als je die Ja, ook aan de camera wil. dat is een speculaasplan, dat is de Sint-Nicolaas-tijd. Dan in december dan weer de speculaas gebakken. En dan, ik weet niet of het tegenwoordig nog gedaan wordt, maar vroeger werden er van die grote speculazen gemaakt. Hè. Zeg, en die plank, is die nou... Die plank die is meer dan 100 jaar oud. Die is ouder als jij? Ja, Zo. daar heeft mijn vader, zal ik maar zeggen, nog mee gewerkt. Oh ja, mooi Ja. hoor. Prachtig, hè? En dan zie ik daar nog iets liggen. Kun je dat ook eens eventjes bijpakken? Dit, Ja, wat is dit? dat is soldaat zonder wapens. En wat houdt dat in? Dat is vanuit de oorlog. Ja. Dat hebben ze, Tweede Wereldoorlog? De Tweede Wereldoorlog, hè? Ja. Dat is van het Rode Kruisdorp in Groene. Hebben ze toen allemaal ook foto's gemaakt en zo. En dan heb ik ook zal ik maar zeggen, een gesprek gehad met die mensen. Dat was toen in de drukkerij van Pieters. En daar sta ik ook op die foto. Oh. Die is afgelopen zaterdag, dacht ik, is die vertoond door Omroep Zeeland. Oh, dus eind oktober is die, Ja? Ja, is die getoond Ja. bij Omroep Zeeland. Ja. En heb je hem zelf gezien? Ik heb hem zelf gezien, ja. Oh, dan zag je jezelf nog eens even terug, als Ja, filmster. ja.
Oh, interessant Ik zeg. kan hem zo, zal ik maar zeggen, als ik hem thuis en de ding. Ja. Dan kan Maar ik hoe hem. heb jij nou september, leg hem even terug, Ja. alsjeblieft. September 1944 beleefd, Piet? Want Goede was een Rode Kruisdorp. Dat Dus was er een werd rode. niet geschoten, Nee, maar wel moesten jullie bakken voor al die dorpen uit de buurt. ja. Dat waren, ja, maar vooral in die, dat is in Breskes, daar waren maar een paar bakkers meer over. Hè. Ah, ja. En ja, dan mocht Oostbeeld. mezelf door die oorlog, of ja, door de bevrijding dan, dat, of brood bezorgen. Dan was ik 14 jaar. Ja? En dan mocht ik ook met de bakfiets al brood bezorgen. Zo. Heb je dan niet vaak in angst gezeten? Ja, ach, Zo was die tijd. dat was die tijd, hè. Ja. Dan wist je ook niet beter, hè. Je wist niet beter. Dat wist je niet beter, Nee, hè. je moest, hè. Je moest wel. Klopt. Ja. Zullen we naar de volgende foto gaan? Ja. Oh, Zo, het ziet er interessant dat uit, is- zeg. Dat is die bus. Die had mijn vader toen in Oh. de jaren 30 gekocht heeft. Zie je dat nummer? En dan brachten ze brood mee, want dan hadden ze ook voor een winkel in Oosburg hebben ze dat brood bezorgd. En zondags, als de voetbalvereniging mocht naar het oostelijk deel, dan reed mijn vader met die bus, met de voetballers, naar Dus alle brooien eruit en de mensen moesten. de brood eruit en de mensen erin. Zeg, en heb jij ook nog in die auto gereden? Ja, dat was nog wel een klein jong, hè. Ja, dat Maar deed je dat was gewoon, hè? in de jaren 30, hè. Ja. Dus Dat is dan klein heb ik jongen. wel eens meegereden, zal ik maar zeggen, naar, als het met de voetbal mocht ik ja. wel eens mee met mijn vader, zal ik maar zeggen. Maar ja. dan waren je toch een van de notabelen van Goede? Ja, Had je toch, Ja. ja, toch, hè, als je zo'n Ja. auto had? ja. In En de mijn 30 vader jaar? die had toen zijn rijbewijs gehaald. Dan is hij 1 keer rond de kerk moeten rijden. En dan laat hij zijn rijbewijs. Heb ik van mijn vader ook gehoord, ja. Ja. Gewoon, die moesten een keertje Ja. kijken of dat ze konden En remmen dan of komt hij gas dan geven en sturen. En, ja, en dan hadden ze een rijbewijs, hè. Ja, zo Ja, dat is tegenwoordig wel anders, hè? Ja. En terecht. En terecht. Ja, dat wel, hè. Ja. Ja. Nou, ik vind het wel gezellig. Jij ook, Piet? Ja, Ja, was dit? dat is amusement op de markt, Driekoning. Ah ja. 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 Dat En is, wat heeft er achterin vol? Deze? Deze? dat is het gemeentehuis van Groede. Ja. Ja, dat is in, En wat hebben ze daar nou mee, 38. wat hebben ze daarmee gedaan dan? dat is nu drukkerij van Pieters, hè? Ah ja. Ja, Ja, mooi. ja. Oh, Dat zijn de Maljans. ja. Dankjewel voor het compliment. Ja, ik heb ook Jan, hè? Ja, Maar dat is een malle Jan. Dat een is Maljan. En die eerste meneer die had daar van voor staat, dat is mijn opa. Ah, En die andere 2, dat zijn broers van mijn vader. Maar die zaten op die boerderij. En dan is er nog een knecht die had erbij staan. en waar staat die boerderij? In de Schuifvlotstraat. Oh, Ja. en die boerderij is er nog? Ja, maar dat is geen... Geen boer op? nee, dat is een neef die had daar woont, maar die is ook al gepensioneerd. Ah, zo ja. Ja. Nou, Ja. geweldig, hè? Ja, dat is op de markt van Groene. Ja. En dan dat huis dat helemaal in die hoek, dat is mijn geboortehuis. Oh, daar ben je geboren, hè? Want je woont nou niet meer in je geboortehuis, hè? Nee, nee, ik woon nu op nummer 14 in Oh Groene, ja. op de Nou, markt. nou, ik ben er geweest en Ja. echt een heel leuk huis, hè? Ja, Want je hebt een compleet overzicht op de... op het plein. Hè. Op het plein, hè? Ja. Goed, joh. Ja. Oh, wat is dit? Dat is waarop mijn moeder vandaan kwam. Oh, Dat is het geboortehuis van mijn moeder. en was die dan geboren in... In de Brouwerijstraat in Groene. Ah, Ja, ja. maar dat is nu een Rabobank. Maar ja, dat is ook niet meer zo. Dat is ook niet meer, hè? Nee, En nou is het gewoon zeker een particuliere... nu is het gewoon een particuliere Ja, woning. ja, hè. mooi, hoor. Ja. Dat is ook weer op de Voorstraat van Groene. Ja, Gemeentehuis en dan, ja. Van de andere kant, ja. ja. Dat is in de Schuifvlotstraat. En dan woonde aan de linkerkant was er een smederij. En aan de andere kant van de weg was een wagenmakerij. Oh, en wat voor een kar is dat nou? Wat zit erop? Dat is gewoon een boerenkar. Ja? Ja, daar staat niks op, maar Oh, die nee, staat als de ja. reparatie. Met die, dat waren de gebroeders Lauret. Ah ja. En die hadden daar een wagenmakerij. Ja.
Maar toch heb jij wel een hele historie geschiedenis meegemaakt, zo in je leven, van de mechanisatie. Ja. En hoe ging dat met bakken? Vroeger, wat gebruikten jullie om de oven te stoken? Kool. Oh, altijd briketten. kolen? Briketten, dat zijn van die, ja, dat waren van die sloffen, hè? van die, zulke briketten, 2,5 kilo. En hoe laat moest je dan uit om de oven op te starten? 5 uur, 's morgens. En wanneer had je dan het eerste brood? Om 7 uur. Om 7 uur. En dan ging de winkel open en dan kregen ze allemaal vers brood. Maar we mochten niet bezorgen voor 10 uur. Oh, en wat was dat? Dat in Groen, ja, dat was overal zo. Hè. Vanwege het reizen van de brood? Ja, je moest pas bezorgen na 10 uur. Ah ja. Ja. En had je dan behalve paptaarten nog meer specialiteiten? Ja. Want ik zie hier een taart, dingen nog. Dat is een tulband. Oh, dat is een tulband. Dat is een tulband. Ja. Ja. En dan, je weet meer, als er een feest was, zal ik maar zeggen, verjaardagen en allemaal, dan weer de dikste tulband. ja, en dan weet je, ik kom ook uit een groot gezin, je had altijd genoeg, hè? Ja. Want dan mikt hij gewoon van, oh, we zitten met 20 man aan tafel, niet een stukje. Ja. En als je met z'n vieren, ja, dan kreeg je natuurlijk een heel groot paard. Dan kreeg je rood, ja. Ja, volgende. Oh, wat is dit? Dat is de Molenstraat. Is dat de restauratie? Dat is de restauratie van de toren. Ja. Die is in 1949 is die afgebrand. Ja. En dan is die later opgebouwd. Hè. En nu staat hij in de stelling. Ja. Interessant, joh. En dat is die boerderij waar mijn opa daar gewoond heeft. Hè. Ja. En, ook weer, en daar staan die Malleans ook voor. De Malleans voor die bomen. Hè? En wat gebeurde met die bomen? Die werden naar de zagerij gebracht. Ook in Groen? In Groen aan de zagerij van de firma Schippers. En daar werden die bomen naartoe gebracht. Hè. Ja. Ja. Oké, Piet, ja, we hebben nog zoveel foto's. Ja. Maar dan moet je maar een keer terugkomen, vind ik, hoor. Ja. Zou jij nog iets willen zeggen of zo? Dat je zegt van, nou in ieder geval bedankt voor de uitnodiging. Ja. Heb je nog een boodschap te zeggen van, hoe moet Groene verder? Ja, Groene, ik vind het eigenlijk een leuk dorp. En er wordt van alles gedaan. Er zijn verenigingen, zal ik maar zeggen, die echt actief zijn in Groene. Ik heb zelf ook 30 jaar in de winkeliervereniging gezeten. 30 jaar in de muziekvereniging. En welk muziekinstrument? Nee, ik heb zelf niet gespeeld, alleen in bestuur. Oh, in bestuur? Ja. Ah, ja. En dan heb ik ook nog 15 jaar in de voetbalvereniging gezeten. Oh ja. En nu zit ik al 21 jaar in de ouderensociëteit. Oh, leuk man. Dus, nou, ik ga nog jaren zo voort, zou ik zeggen. Oké, Ja. zullen we het daarbij laten? Ja, dat mag. Oké, is goed. Graag gedaan. Ja. Ik vind het leuk om het te vertellen. Maar ik denk dat de kijkers het ook ontzettend leuk gevonden hebben. Ja. Nou kijkers, hartelijk dank voor het kijken weer. Een heel ander chapiter van passie voor iets hebben. Dit keer voor Groene. En ik hoop dat jullie genoten hebben en dat best heel wat in de huiskamers en overal als gevolg zal hebben dat de mensen over gaan praten. Hè? Ja. Over jouw mooie foto's die je opgestuurd hebt. Ja. Nou, dankjewel. Ja, dankjewel. Graag gedaan.